Welkom bij de eerste podcast van ons plakbandpensioen. Het is vandaag zondag 20 oktober en we zijn hier in La Chapelle-Neuve in Bretagne, Frankrijk. En we zijn bij Maaike en Michiel. Maaike en Michiel zijn de beheerders van, en ik ga even spreken want ik struikel er vaak over, Armorica, Domaine Armorica. Een domein waar ze 9 sites beheren en een minicamping. Ja, daar hebben ze nogal wat werk aan en wij gaan ze vragen hoe ze hier zo gekomen zijn. Ze hebben ook nog 3 jaar in een camper gereisd, dus ze zijn ook heel benieuwd maar waar zijn ze geweest, hoe hebben ze dat ervaren. Nou en nog heel veel meer vragen. En ik heb ze gevraagd of ze eventueel wat vragen voor ons plakbandpensioen hebben. Dus wie weet, ik ben benieuwd welke vragen ze gaan stellen. Maar in ieder geval jullie heel veel kijkplezier en ik hoop dat jullie dit leuk vinden, deze podcast. Dan gaan we er misschien ook mooi door. Dus nogmaals, veel luister- en kijkplezier. Maaike en Michiel, welkom bij deze eerste podcast van ons plakbandpensioen. Ja, superleuk. Het is een hele eer. Ja, ja. Leuk dat jullie al mee willen werken. We hebben wat vragen voor jullie die op papier staan. Die vuren we op jullie af. En ja, we horen graag wat jullie antwoord daarop is. Ja, we zijn heel benieuwd. Kom maar door. Ja, en straks de vraag aan ons. Daar zijn wij ook heel erg benieuwd naar. Nou, eerste vraag. Wanneer zijn jullie met het reizen begonnen met de camper? Ja, nou ja, met het reizen begonnen. Inmiddels is er natuurlijk een hele andere richting op ons pad gekomen. Maar daar komen wij later op. Maar wij zijn in de camper gaan wonen begin mei 2022. En toen hadden we nog wel een paar maanden nodig om de laatste praktische zaken voor het vertrek af te ronden. En wij zijn gaan reizen eind juli 2022. Toen zijn we echt uit Nederland weggegaan en echt op reis gegaan. En in die periode dat we dus wel in de camper woonden, maar nog niet op reis waren, verbleven we eigenlijk een beetje in de regio Purmerend Alkmaar. Dat waren natuurlijk de eerste stapjes, maar een beetje op een camping en af en toe al een nachtje vrijgestaan in de buurt. En toen in juli zijn we echt... Getrouwen tussendoor. We zijn ook nog even getrouwd toen tussendoor. zijn we in juli 22 echt vertrokken. Ja. Ja. Maar dus ook huis en haard verkocht? Alles? Wij hebben huis en haard verkocht, ja. En onze bewegerij, wij hebben toen natuurlijk... ik denk zoals iedereen die hier met deze gedachten speelt of er al echt mee bezig is, heel goed afvroeg, ja, gaan we dan ons huis verhuren in deze overspannen huismarkt? Want stel, het is toch niet helemaal wat je ervan verwacht, kan je dan nog wel terug? Maar wij zijn ook wel echt met de gedachte op reis gegaan om voor onszelf te onderzoeken. Ja, zoals het leven nu hebben ingericht, ieder met een vaste baan en ook allebei best wel een drukke baan. Willen we dat anders en wat willen we dan anders en hoe kunnen we dat inrichten? En eigenlijk in de gesprekken die voorafgaand gingen voor het doorhakken van de knoop, kwamen we toch wel tot de conclusie dat als je je handen vol hebt, dat je iets eerst neer moet leggen voordat je echt open staat voor andere, andere mogelijkheden. En dat heeft ons eigenlijk toen wel doen besluiten om ook gewoon echt het huis te verkopen. Omdat ja, anders is er altijd iets wat je weer tegenhoudt of de kosten waar je om moet denken. En ja, ik voelde toen wel dat ik denk, als we dan een sprong gaan maken, dan moet het ook wel echt een sprong in het diepe zijn. En voor ons hoorde daarbij het huis verkopen. Helemaal los van alles wat we hadden. Dus wij hebben inderdaad toen ook ons huis verkocht. Ja. En wat was het eerste land dat jullie voor wat langere tijd bezochten? Ja, hoe viel dat? Dat vonden wij best wel een ingewikkelde vraag. We moesten even terugdenken. Toen wij op reis gingen, toen zijn wij eerst vanuit Nederland richting Scandinavië gegaan. Duitsland, Denemarken en Noorwegen, Zweden. Toen hadden we eigenlijk nog onvoldoende rust om gewoon wat langer op een plek te blijven. Dus waar zijn we eigenlijk doorheen gesjeest. En pas een beetje het tweede deel van dat jaar, toen we een beetje richting Frankrijk, Spanje en Portugal gingen. Toen kregen we wat meer rust. Maar wij zijn eigenlijk nooit echt langer op één plek gebleven. Dus wij zijn steeds... ja, gestaag, elke keer een paar dagen en dan weer door. Maar de langste tijd hebben wij het eerste jaar van onze reizen doorgebracht in Spanje. Ja. En wat is tot nu toe jullie mooiste reiservaring? Is dat Scandinavië geweest? Nee. Ik, ik,
ja, natuurlijk zou ik deze vraag al een beetje aangeven. Dat we er even over na konden denken. Toen dacht ik, ja, wat was nou onze mooiste reiservaring? Maar ik denk eigenlijk dat ik zou willen zeggen, ben jij het met me eens wat ik net zei? Ik heb heel veel mooie ervaringen. Ja, dat het eigenlijk misschien meer deze reis op zich is wat onze mooiste reiservaring is. Want we hebben samen en ook ieder best wel al wat van de wereld bereisd. Maar juist deze reiservaring met elkaar, je leert elkaar echt op een ander niveau kennen. En daar wil ik eigenlijk ook benoemen, met name ook de dagen dat het tegen zit of dat het anders is dan dat je het verwacht. En dat is gewoon zo. Hè. Het is eigenlijk gewoon net als je normale leven. Het gaat niet elke dag heel gemakkelijk. Dat je daardoor bij elkaar bemerkt dat zelfs in echte rottijden, als je bijvoorbeeld heel ziek bent in de camper, of dat je op elkaar kan en mag vertrouwen. En dus deze reis is denk ik deze jaren die we nu eventjes weer achter ons hebben liggen, is denk ik onze mooiste reiservaring tot nu toe geweest. Weet je? Mooi gezegd, joh. Ja. Toen zijn wij een camping gaan beheren, eigenlijk helemaal niet super bewust. Eigenlijk kwam het ook weer een soort van op ons pad. Via Facebookgroep, beheerders aangeboden en gezocht, kwam dat voorbij. Wij zaten, weet ik nog wel heel goed, wij zaten toen in Spanje. Heel leuk, hè? Ik weet niet hoe heet het. Nou, daar weet ik echt niet meer hoe dat. Estepona. Estepona, in de haven. Ik zag dat voorbij komen. Nou ja, ik denk best leuk. Wij. Het was een beheerdersfuncties voor 6 maanden, van mei tot oktober, van camping in Nederland, in Flevoland. En ik dacht, waarom niet? Waarom niet? Laten we solliciteren, we doen het gewoon. Kwam voor ons ook goed uit, zodat we weer eventjes een paar maanden in Nederland konden zijn. We konden daar gewoon in onze eigen camper verblijven. Leuke kans, gesolliciteerd, aangenomen. Dus we moesten ons toen 1 mei weer in Nederland melden naar iets daarvoor. Toen hebben we dat 6 maanden gedaan en dat beviel hartstikke goed. Echt leuk werk. En kwamen we eigenlijk ook wel achter dat de ervaringen die wij eerder in ons werkzame leven hebben opgedaan, dat gewoon echt ontzettend goed combineerde met werken in de recreatiebranche. Een beetje goed contact met mensen in kunnen schatten wat er nodig is. En het was heel leuk. En toen hebben we na die 6 maanden met die eigenaar besloten om dat nog een seizoen te doen. Dus we zijn daarna 6 maanden op reis gegaan. In die 6 maanden hebben we ook wat werkzaamheden nog voor de camping gedaan. Achter het schermen, plannen voor het nieuwe seizoen uitgewerkt. En het een en ander voor het bedrijfsnoodhulpplan. Allemaal dat soort dingetjes. Dus in die 6 maanden hebben we ook gewoon dat we gingen reizen, hebben we ook nog doorgewerkt. En toen hebben we dat nog een heel seizoen gedaan. Superleuk. Alleen dachten wij wel, dit smaakt naar meer. Het belangrijkste is dat we erachter kwamen dat we partners ook gewoon collega's kunnen zijn. Ja. Dat we kunnen samenwerken. Ja. Dat vond ik wel heel leuk om te ontdekken. Ja. Dat, wat ik net al zei, het is met z'n tweeën wonen in een camper is al, brengt je relatie naar een ander niveau. Maar samen werken daar bovenop, daar heb je heel erg gelijk in. Ja. Ja. Dus je kijkt er eigenlijk best wel positief op terug. En, heel positief. Ja. En ik zou maar zeggen, zonder die stap was dit ook niet mogelijk geweest, nee, waar we nu zijn. Nee. Nee, dus het was ook wel wat jullie ervan verwachten ook. Zeker, ja. Wat ik net zei, je moet alles uit je handen wegleggen, wil je dit aanpakken? Want deze facturen hadden we ook gewoon vanuit ons huis bij wijze van spreken kunnen doen. En zeg tegen je werkgever, mag ik 6 maanden onbetaald verlof? Maar dan zijn er altijd redenen, misschien gemakkelijker redenen om iets niet te doen. En nu dachten we, waarom niet? Het kan. We hebben geen huur die doorloopt, of geen hypotheek die doorloopt. Ik hoef geen verlof te vragen, ik kan er gewoon naartoe gaan. Ja. Waarom niet? 6 maanden van ons leven, dat heeft echt ons wel doen beseffen dat we, de recreatiebranche, dat is echt een hele leuke. Je hebt altijd mensen die blij zijn. Ja. Heel vaak mensen die blij zijn. De meeste mensen. En hoe lang hebben jullie dit nu gedaan? 2 seizoenen? Wij hebben 2 seizoenen gedaan en wij zijn dus eigenlijk nu vanuit het seizoen in Nederland doorgestroomd hierin. En wij zijn nu dus inmiddels nu ook gaan wonen en gestopt met wonen in de camper. Ja. Het voelt ook als een hele logische volgende stap om hier nu te zijn. Ja. Het is een prachtige plek.
Ja. Hoe kwamen jullie uit bij dit project hier? Niet de eer voor naartoe halen. Het is echt op ons pad gekomen. Maar het voelde wel alsof toeval niet bestaat. Ook nu weer via de Facebookgroep weer is gezocht en aangeboden. Zagen we een vacature voorbij komen. Nou, in ons hoofd waren we natuurlijk al een klein beetje aan het afronden bij het vorige project. Omdat we daar niet nog een seizoen door wilden gaan. Toen dacht ik, nou, dit is echt helemaal waanzinnig, een domein. En wij vinden hier ook de combinatie met de gites. En het feit dat mensen ook kunnen komen kamperen of met een camper komen verblijven. Ja, ik zag meteen heel veel mogelijkheden. Dus toen hebben we niet eens gesolliciteerd. We hadden eigenlijk alleen een mailtje gestuurd voor wat meer informatie. Maar we werden wel uitgenodigd voor een sollicitatiegesprek. Dachten, nou, dat moeten we echt niet laten schieten. Dus na het eerste gesprek heel goed verlopen. En toen zijn we uitgenodigd om hier te komen kijken. Want ja, het is natuurlijk niet een beslissing die je heel zomaar eventjes tussendoor neemt. Nou, toen kwamen we hier en toen dacht ik echt, nou, het voelt gewoon echt alsof dit de plek is waar we naartoe moeten. Ik wil niet zeggen als thuis, maar ik liep hier rond en dacht ik, oh, het is echt helemaal waanzinnig. Wat een prachtige, unieke plek. Zo rust en in de natuur en ja, gewoon de mogelijkheden die dit domein biedt om in de toekomst weer uit te bouwen. Dacht ik, nou, dat moeten het gewoon worden. Dus toen in het tweede gesprek mochten wij de beheerders hier worden. Ja, ja. Dat is natuurlijk superleuk. En wanneer zijn jullie hier gestart dan? Wij zijn officieel gestart 1 september. We waren er ietsjes eerder al hier, maar gewoon in verband met onze eigen verhuizing. Want wij hebben natuurlijk, we zijn hier gewoon echt naartoe verhuisd. Om dat allemaal te realiseren. En 1 september zijn wij hier begonnen op het domein. En hoe bevalt het tot nu toe? Nou, het is een cadeautje. Het is echt een cadeautje, ja. Alles klopt. Ja. Het is een fantastische plek. Eigenlijk dingen waar wij heel blij van worden. De rust, de natuur. Ja, leuke mensen ontmoeten. Ja. Ja. De mensen met wie we samenwerken. Ja. Heel fijn contact bij, een hele goede klik. Ja. En dat zorgt er allemaal voor dat we op dit moment ons heel gelukkig voelen met wat we aan het doen zijn. Ja. Hard werken, hard werken, hard ontspannen. Er moet heel veel gebeuren, ook in de toekomst nog, om het weer helemaal op orde te krijgen. Maar het voelt niet zoals werken. Het voelt gewoon elke dag als buitenspelen. En over die plannen gesproken, wat hebben jullie nog in gedachten? Ja, dit domein beschikt op dit moment over 8 cheetahs, eigenlijk 7, want 1 verhuren we voornamelijk als een 2-persoons, of als een 10-persoons cheetah, dus effectief 7. Er kan nog 1 gerenoveerd worden. De minicamping die heeft eigenlijk de afgelopen jaren heel matig gedraaid. En wij staan te popelen om met beide facetten aan de slag te gaan. Dus zorgen dat de cheetahs weer beter bezet worden, ook buiten het hoogseizoen, zou dat fijn zijn. En dan denken we toch aan het aantrekken van nieuwe doelgroepen, zoals yoga, retraites. We zitten hier nu in onze prachtige recreatiezaal, waar je ook een hele mooie yogazaal van kan maken. Workshop voor schrijvers, workshop voor schilderen. Wandelaars, fietsers, hardlopers. Wij zijn zelf fanatieke trailrunners. Nou, je kan hier je hart ophalen. Dus ja, wij willen heel graag aan de slag om vooral de mensen die hier nu nog niet komen naartoe te halen. Ik zou zeggen, steek van wal. Nou ja, jullie hebben van onze recreatiezaal binnen no time een professionele podcaststudio gebouwd, inclusief catering. Ik vroeg me af, waren jullie voordat jullie op reis gingen al zo handig met al deze digitale middelen, YouTube, vloggen, podcasts? Kunnen we kort over zijn volgens mij? Ja, nee. Nee, dit hebben ze ons echt aangeleerd tijdens het reizen. Ja. Ja. Ja, maar dus, jij bent altijd wel handig al met computers en zo. Ja. Dat interesseert je ook heel erg. Ja, ja, ik ben programmeur geweest, dus computertaal geschreven in Progress.
Dus ik ben inderdaad wel handig met computers, maar met het camerawerk en dat zo. Nou, chapeau, want dat is. En dat dat zullen mensen misschien niet zien, maar het is heel goed voorbereid. En nou, we worden omringd door professionele apparatuur. Dus ik kan me voorstellen dat jullie de afgelopen jaren heel wat kennis hebben opgedaan daarover. Ja. Ja, de volgende vraag doen? Welke bestemming staat er nog op jullie bucketlist? Turkije, Griekenland? Dat zijn er twee hele belangrijke, ja. Ja, we zijn nu in Frankrijk bij jullie. Ja. We blijven iets langer, omdat we ook nog eens een popconcert of een concert gaan bijwonen van een zangerij hier uit Bretagne. Maar dan is de bedoeling om naar Spanje te reizen, Portugal. Dan weer in Spanje te eindigen in maart volgend jaar. En dan begint de reis naar Turkije. Ja. Ja, leuk. Leuke vooruitzicht. Wij wilden ook nog weten, dat is volgens mij een ongoing process, maar wat zouden jullie nog willen aanpassen aan jullie camper? Of is hij helemaal perfect zoals hij is? Dat laat ik aan jou over. Nee, niet. Volgens mij is hij aardig perfect. Ja. Heb jij niet... We hebben zonnepanelen op het dak, we hebben lithium accu, LPG ingebouwd. Ja, misschien wel dat levelsysteem. Maar ja, dan moet die ook weer een stuk zwaarder van. Zie je, ik zal altijd wat te wensen. Ja, dus dat misschien. Ja. Maar dan wordt de camper wel weer een stuk zwaarder van. Ja, dat wou ik zeggen. En het paar eurotjes. Ja, dat lijkt me wel handig. We zitten nu met die blokken en we staan nu eigenlijk ook een beetje scheef. Maar ja. Nou, ergere dingen, denk ik. Ja, want we staan wel scheef, maar zodat jij wat vaker naar mij rolt in bed. Ja, ik neem meer ruimte in het bed in beslag dan jij. Ja. Ja. Ja, misschien is dat inderdaad het enige wat er nog voor de rest wenselijk is. Perfect. En ga jij? Ja. Wat is jullie advies aan mensen die dezelfde droom hebben, wonen in een camper... Oh nee, dat moet ik even opnieuw doen, hè? Want nee, dat kan niet. Nu zeg ik wat er tussen haakjes staat. Maar dat kun je er tussenuit knippen. Ja, maar... Ik doe het gewoon nog een keer. Is goed. Take two. Wat is jullie advies aan mensen die dezelfde droom ambiëren? Dus het wonen in een camper. Ja. Advies. Ten eerste gewoon doen. Ja. Het is niet makkelijk, maar gewoon doen. En het advies dat ik kan geven, niet te lang over nadenken... wel verstandig over nadenken, maar eigenlijk doen. Ja. Nou, dat is misschien ook ons advies. Dat zeker weten ook ons advies. Gewoon doen. En als het niet bevalt, of het is anders dan dat je had verwacht, of er is een reden, zoals bijvoorbeeld je gezondheid of familieomstandigheden, waardoor je denkt toch maar niet, dan kan je altijd weer terug. En met terug bedoel ik niet terug naar hoe het daarvoor was, maar eerder een stap vooruit naar een nieuwe plek. Ja. Ja, en als mensen informatie willen over hoe wij het gedaan hebben of daar nog wat anders over willen weten, altijd wel. Nou, ik had voor ons ook. Dat was het. Nou, dankjewel voor deze vragen. Dankjewel voor jullie inbreng nogmaals. Ja, ik vond het heel leuk om te doen. Ja, zeker. Dus ik zit wel een beetje te zweten, maar... Het was hard werken. En het was hard werken. En dat ben ik niet meer gewend. Nee. Dus we gaan kijken wat het gaat worden. Ja, en ook bedankt voor jullie openheid en de kans om hier aan mee te werken. Ja, nou, wederzijds. Dankjewel. Dank, Plakband Pension. Ja, graag gedaan. Mijn zin is, hè? Dankjewel, we sluiten het hierbij. Ja.